Stel dat een van je ouders sterft en bij het lezen van het testament heb je het gevoel dat dit totaal niet is wat die persoon gewild had. Kan je dat dan aanvechten? Die vraag stel ik aan onze HBVL-expert Marco Kemps. Marco, kan je dat aanvechten? Ja, zeker en vast. Ik denk bijvoorbeeld aan de situatie. Mama heeft 3 kinderen, mama komt te sterven en die kinderen worden opeens bij de notaris geroepen, want de notaris zegt dat mama een testament heeft opgesteld. Goed, de 3 kinderen gaan naar daar. En ze krijgen dan eigenlijk de voorlezing van het testament. De notaris gaat hun zeggen wat er in dat testament staat en op dat moment zegt de notaris, kijk, mama wou eigenlijk dat kind 1 bijna alles van de erfenis krijgt en de andere kinderen krijgen niks. Ja, die kinderen die bijna niks krijgen, die zijn heel verrast op dat moment, want die zien dat helemaal niet aankomen. Die stellen dan de vraag, kunnen wij zoiets aanvechten? En ja, dan is het antwoord zeker en vast ja. Maar waarom zou je dat moeten aanvechten? Is een testament niet hoe dan ook de laatste wil van iemand persoonlijk die gerespecteerd moet worden? Dat is het uitgangspunt. Hè. Dat is inderdaad het principe hier ook dat de Belgische wetgever voorop stelt. Is het de werkelijke wil? We moeten ervan uitgaan van wel, tenzij natuurlijk op basis van concrete omstandigheden die andere kinderen zouden kunnen aantonen dat het niet de werkelijke wil is van de persoon dat gestorven is. Hoe kan je dat dan aantonen? Die bewijslast is inderdaad niet zo makkelijk om in te vullen, maar er zijn wel mogelijkheden. Men gaat dan eigenlijk kijken, concrete omstandigheden kunnen zijn de ouderdom van de persoon die gestorven is, de medische toestand, maar ook de afhankelijkheid van de ouder van een van de kinderen. Als we terug naar het voorbeeld gaan van mama die sterft en 3 kinderen achterlaat en de 2 van de 3 kinderen wonen ver weg, zijn eigenlijk niet meer veel in de picture geweest en 1 kind wel, ja, dan kan het zijn dat dat kind ervoor gezorgd heeft om de ouder te gaan isoleren, noemen wij dat. Dus eigenlijk echt de ouder gaan wijsmaken dat niemand nog om hem of haar geeft buiten dat kind, waardoor hij of zij ook alles zou moeten krijgen uit de erfenis. Ja, als daarvan sprake is en dat kan aangetoond worden, ja, dan zijn we niet meer over de werkelijke wil bezig. Dan heeft misschien mama haar erfenis nagelaten aan 1 kind, puur omdat ze schrik had van dat kind. En dat kan niet de bedoeling zijn natuurlijk. Dus je moet op één manier kunnen aantonen dat die persoon onder druk is gezet. Ja, inderdaad. Als die persoon effectief onder druk is gezet en de bewijslast kan worden ingevuld, dan is zo'n testament nietig, of kan het alleszins door de rechtbank nietig verklaard worden en moet er geen rekening mee gehouden worden. En dan wordt het gelijk verdeeld? Ja, inderdaad. Dan is er sprake van een gelijke verdeling. Oké, dank u wel voor de uitleg, Marco. Wil je hier nog eens alles over lezen, dan kan je dat in de column van Marco in de HBVL-app. Bedankt voor het kijken naar deze video. Wil je de uitleg van onze expert nog eens nalezen, dan kan dat in de HBVL-app. Heb je een vraag voor een van onze experten, dan kan je die achterlaten in de reacties hieronder.